Nou, wat drinken we? Ja, ja, het is jouw boot, jouw wijn, dus zeg jij maar. Op de enige man die ooit bekeurd is voor te langzaam rijden. Hé. Hey. Oh, ja. De toon is alweer gezet. Nou, leuk hoor. Hey, als dat zo doorgaat, dan zwem ik gewoon nu wel naar huis. Ja, Okay. Maar je rijdt ook wel verrekt voorzichtig, of niet? Dat vind ik gek, aan mijn ongeluk. Ja, wat is er nou eigenlijk precies gebeurd? Ik was dus met Marjan op vakantie uit Frankrijk. Mm. Op een gegeven moment hadden wij een camper gehuurd, dus die moest ik terugbrengen naar Nice. En ik dacht, weet je wat, ik laat navigatie, laat een leuke toeristische route uit. Ja, met als gevolg dat jij die bergen bent ingestuurd. Inderdaad, ja. En nou, toeval bestaat niet. Precies op die dag is daar een of andere rally met van die sportauto's. Was de weg dan niet afgezet? Of? Ik heb niks gezien, dus ik rijd daar rustig, ik weet niks. Weet je. Ja. Gewoon kom ik bij zo'n haarspelbocht. En opeens, echt op het allerlaatst, schiet er gewoon zo'n rode Ferrari langs. Dus ja, en ik kijk voor me, doemt daar die boom op, ja. Jij hebt echt nog mazzel gehad, jongen. Dat vertel mij wat, ja. Nou, we hebben natuurlijk helemaal geluk gehad met de verzekering die echt alles geregeld heeft. Hè. En je moest eens weten wat dat doet met je herstel als je erachter komt dat alles voor je geregeld wordt. Dat is echt top. Zullen wij dan maar drinken op de man die heeft geregeld dat jij die ongevallen verzekering van Ace genomen hebt, hé? He? Zo is dat, op jou. Proost, man. Mooi dat je er nog bent, jongen. Zit hier trouwens navigatie op? Of,